Buckings en nubs zijn er in vele verschillende soorten hardheid en vormen. Maar hoe bepaal je nou wat voor jou het beste resultaat biedt? Als je op internet zoekt naar buckings en nubs, dan heb je misschien al wel eens gezien dat sommige van deze onderdelen een aantal graden in de naam hebben staan of een hardheidsaanduiding. Maar wat betekent dit eigenlijk? De bucking en de nub. We hebben het hier al even kort over gehad in deze video, waarin we hop-ups in het geheel uitleggen. Maar we gaan nu even wat meer focussen op deze specifieke onderdelen. Buckings en nubs komen in verschillende soorten hardheid. Deze worden vaak aangeduid in graden. Hoe lager het getal hierbij, hoe zachter het materiaal is. En dus hoe hoger het getal, hoe stijver het materiaal is. Waarom dit nuttig is om te weten, heeft voornamelijk te maken met de mate van frictie die wordt uitgeoefend op de bibi en dus ook hoeveel hop het biedt. Je kunt het een beetje vergelijken met autobanden. Wanneer je een zachte autoband hebt, heb je meer grip, maar zul je ook zien dat de band sneller slijt. Andersom is het zo dat je met een hardere band vaak minder grip hebt, maar zal de band ook minder snel slijten. Dit is een beetje hetzelfde met rubberen buckings. Een zachtere bucking biedt meer grip om de bibis een achterwaartse draai mee te geven dan een hardere bucking, maar zal in verhouding sneller slijten dan een hardere bucking. Wat ook invloed heeft op de hardheid van de bucking is de omgevingstemperatuur. Rubber wordt namelijk harder als het kouder is. Je zult daardoor bij hardere buckings sneller frictieverlies hebben als het kouder wordt, omdat deze nog harder worden. De hardheid van buckings is daarnaast ook een maatstaf voor de hoeveelheid backspin die de hop-up unit toepast op bibis met een bepaalde mondingssnelheid. De meeste replica's die rechtstreeks uit de doos komen in Nederland zijn uitgerust met een bucking die een hardheid rond de 50 tot 60 graden bevatten. Dit is vaak al voldoende voor de Joule limiet in Nederland. Over het algemeen geldt, hoe zachter het rubber, hoe meer hop er wordt toegepast. Hoewel zachtere buckings vaak sneller slijten, kunnen ze soms ook te veel hop geven bij hogere snelheden. Replica's met een hogere mondingsenergie of snelheid profiteren meer van een hardere bucking, die vaak ook beter bestand zijn tegen de extra slijtage die deze hogere snelheid en energie met zich meebrengt. Door deze hogere snelheid zal een bibi in een DMR-beeld bijvoorbeeld ook vaak te veel hop krijgen wanneer er een zachte bucking gebruikt wordt. Omdat de bibi vaak sneller draait met de backspin die deze krijgt, waardoor die eerder naar de wolken schiet. Een hardere bucking die minder frictie biedt, is daardoor vaak wenselijk. Als je de bucking van jouw airsoft replica wilt vervangen of upgraden, is het dus vooral zaak om te weten wat je ermee wilt bereiken. Aan de hand daarvan kun je een keuze maken wat hierop aansluit. Wat vaak aangeraden wordt door fabrikanten is het volgende. Bij 280 tot 360 fps een bucking hardheid van 50 graden. Voor een snelheid tussen de 295 en 390 fps een hardheid van 60 graden. Bij snelheden tussen de 360 en 460 fps een hardheid van 70 graden, wanneer vervolgens bij snelheden van 425 tot 490 fps een hardheid van 75 graden wordt aangeraden. En als laatste, voor alles wat boven de 490 fps zit, gebruik je een hardheid van 80 of 85 graden. Je zult echter ervaren dat dit in de praktijk soms een beetje kan afwijken. Dit heeft onder andere te maken met de omgevingstemperatuur en het type nub die je in combinatie met deze bucking gebruikt. Je kunt hier dus redelijk wat mee fine-tunen en zult misschien verschillende buckings moeten testen om te zien welke het gewenste resultaat biedt voor jouw eisen. Let ook op dat bij gasreplica's de temperatuur van het gas invloed heeft op de bucking. Gas geeft vaak veel kou af, waardoor buckings ook harder kunnen worden. Hierdoor is een zachtere bucking voor gasreplica's vaak wenselijk. Naast de hardheid van de bucking heb je ook verschillende vormen. Dit heeft vooral te maken met het type replica en het type inner barrel die in de replica gebruikt wordt. De inner barrel van een gasreplica gebruikt bijvoorbeeld een ander type aansluiting voor buckings dan een standaard AEG inner barrel. Controleer daarom van tevoren voordat je een nieuwe bucking aanschaft of deze geschikt is voor het type inner barrel wat jouw replica bevat. Dan komen we aan bij nubs. Deze kleine onderdeeltjes zijn in verschillende vormen, maar ook net als bij buckings in verschillende hardheden te krijgen. Als eerste is het belangrijk om voor jezelf te weten welk type nub je wilt gebruiken om de gewenste resultaten te krijgen. Standaard zijn veel hop-ups uitgerust met een standaard nub. Dit is een klein cilindervormig buisje. Deze nubs bieden op één punt druk aan de bibi, wat vaak voldoende is voor sommige replica's, maar omdat ze maar op één punt druk bieden, creëert het soms te weinig effect voor andere replica's. Dan zijn er ook flat nubs. Dit zijn nubs die een vlakke onderkant hebben. De theorie hierachter is dat het grote contactoppervlak voor meer druk zorgt en daardoor een grotere hoeveelheid hop mogelijk gemaakt wordt. Dit is vooral wenselijk wanneer je zwaardere bibis gebruikt, aangezien daar meer moeite voor nodig is om de gewenste hop te geven. Holle, ook wel concave nubs genoemd, zijn zo gemaakt om meer stabiliteit te geven aan de bibis. Dit doet deze nub door voorgevormd te zijn aan de bibi, waardoor er niet alleen aan de bovenkant, maar ook deels aan de zijkanten van de bibi druk wordt aangebracht. Je hebt binnen deze variant nub ook nog de H-nub. Zoals de naam het al zegt, heeft deze een H-vorm.
In principe doet deze nub hetzelfde als de concave nub, alleen biedt deze nog wat extra druk aan de bovenzijde in verhouding met de druk aan de zijkanten. Deze verschillende nubs zijn dus, net zoals bukkings, in verschillende hardheden te krijgen. Wanneer je een zachte bukking gebruikt, werkt een zachte nub hier goed bij. Maar wanneer je een hardere bukking gebruikt, zul je merken dat een zachte nub niet genoeg druk kan uitoefenen om de bolling aan de binnenkant van de bukking te creëren. Om dit op te lossen kun je fine-tunen met een hardere nub. Je zult hierbij wellicht ook merken dat wanneer je een 75 of 80 graden bukking gebruikt, dat deze in sommige gevallen te hard kunnen zijn voor een rubberen nub. Daarom zijn er tegenwoordig ook aluminium nubs. Deze worden vooral aangeraden om te gebruiken in combinatie met een hardere bukking, omdat het materiaal extra slijtage kan veroorzaken bij zachte bukkings. Daarnaast zorgt de hardheid van de nub ook voor een zekere mate van consistentie. Wanneer er een te zachte nub gebruikt wordt, kan het zo zijn dat die per schot een andere druk geeft en zo de replica met elk schot een andere baan heeft. Dit is natuurlijk niet wenselijk tijdens het spelen. Bij nubs is het ook zo dat je vooral moet experimenteren om erachter te komen wat het beste is voor jouw replica. Het is namelijk niet zo dat één type nub voor iedereen het gewenste effect biedt. Ook de combinatie met het type bukking, fps en omgevingstemperatuur kunnen hier weer invloed op hebben. Kortom, het antwoord op wat jij precies nodig hebt, kunnen wij niet geven. Het blijft uitproberen. Maar je weet nu in ieder geval wat voor een effect elk van de opties biedt en hoe je kunt filteren en wat je kunt uitproberen. Mocht je nog aanvullingen hebben op ons verhaal of vragen hebben, laat het ons dan even weten in de comments. Daarnaast kun je ook langskomen bij ons in de winkel of de website bezoeken als je nog meer informatie wilt hebben en gewoon lekker wilt rondneuzen tussen onze airsoft benodigdheden.